John, had natuurlijk een mooi feestje vandaag moeten worden. 2-2 is natuurlijk een teleurstellend resultaat. Wat denk je zelf wat de belangrijkste reden was waarom dat niet gebeurde vandaag? Nou, dat we het goede begin zoals we de wedstrijd begonnen zijn qua voetbal, ook qua scoren. Mooie goal van Oussi. Maar vooral het frisse, goede spel aan de bal, denk ik. Dat we dat vanmiddag veel te kort en te weinig hebben gezien. En ja, als je praat over 20, misschien 25 minuten in de eerste helft en dat dan overheerst. Ja, dat betekent dat die andere, 60 minuten bij wijze van spreken veel minder waren. En dat was zo. En ik heb dat ook tegen de jongens gezegd, dat we vandaag in balbezit heel matig waren. Heel matig. En ja, dan zie je dat je tegen welke tegenstander ook. Aan de andere kant, je maakt een gelukkige goal van Guus. Waar ik blij om ben dat hij eindelijk zijn eerste goal maakt. Kom je toch op voorsprong en dan moet je hem er wel uittrekken. En ja, daar hebben we een 8 nagelaten. En ik heb daarin gemist van ten koste van alles deze wedstrijd willen winnen. Ook al speel je een mindere wedstrijd. Ja. Dat is jammer. Maar dat klinkt als bijna als een mentaliteitskwestie. Nee, dat is niks. Dat is gewoon. Nee, dat is geen, zeker geen. Want alleen dat heb je nodig bij een heel team. En ja, als je 87e minuut nog probeert een bal met je rechtsbuitenkant van Mitch te spelen. Ja, dan snap je het op dat moment niet. Want dan dus moet je gewoon met keuzes te maken. Dat heeft met keuzes. En ik hou van voetbal, dat weet je. Ik wil ook dat ze altijd de voetballende oplossing zoeken. Ik wil ook dat Jonas, ook al staan we voor, de overlap blijft maken. Wat hij altijd doet. Maar ja, het moet wel uiteindelijk leiden tot een wedstrijd die je wint. En het gemak waarmee wij de bal verliezen. De voorzet en de vrijheid die Flemings heeft om in te koppen. Ja, dat past daar niet in dat beeld wat ik net zeg. Ja. Vorig jaar waren natuurlijk heel veel overwinningen. En ook overwinningen die vaak makkelijk over de streep werden getrokken. Nu gebeurt dat minder op de eerste twee wedstrijden na dan. Maak jij je zorgen daarover? Nee, want juist ze laten, zoals ik begon, er zijn ook weer 20, 25 minuten vandaag dat ze echt heel goed gespeeld hebben. In balbezit, kansen, goals. Dus ja, als je dat niet meer hebt en je speelt alleen maar matig, ook in training, dan moet je je zorgen maken. Maar dat heb ik helemaal niet. En ik denk dat de vastigheid is in de manier van spelen zoals we graag willen. We weten wat er van jongens verwacht wordt. Nou, en daar moet wel wat verbetering in komen, zeker. Wat zie jij vanaf de zijkant dan gebeuren bij de jongens? Als het eerste half uur heel goed gaat, wat zie je dan bij de jongens gebeuren dat je denkt van dat niet vast wordt gehouden? Natuurlijk te maken met de teleurstelling van de 1-1. De knullige manier waarop we de bal... Niets vallen. Die valt uit het niets. En kijk, op het moment dat je wel met 1-0 de rust in gaat, dan is het een heel ander gevoel dan dat je 1-1. Je zag het daarin al wat minder gaan. Daar moeten we ook niet moeilijk over doen. Dat komt, wat ik zeg, door die keuzes aan de bal die we daarin hadden. En ja, dan zie je dat het wel moeilijk is om je daar weer overheen te zetten. Nou, dat proberen we met twee wissels om daar toch een beetje nieuw elan in te brengen. Dat lukt een gedeelte. Maar ja, het te weinig in mijn optiek dat we het niveauverschil in balbezit ten opzichte van PEC te weinig hebben kunnen uitbuiten. Wel de langzittende trainers, ja. Ja, wat ik al zeg, dat is hartstikke mooi. Alleen, ja, dat wil je. Met 3 punten. Ja, dat wil je met 3 punten. En natuurlijk wil je elke wedstrijd winnen, dat weet je. Dat geldt voor mij, dat geldt ook voor die jongens. Maar ja, dat is vandaag niet gelukt. En dat andere is, ja, dat blijft heel mooi, maar dat is puur voor mezelf.